Deze week in Limbourgeois, een impressie van de kerstconcerten van André Rieu in Mecque Maastricht. Ook dit weekend zijn nog de kerstconcerten van André Rieu in Mecque Maastricht. Vorig weekend was de aftrap, elke avond voor 12.500 mensen die zich voor de aanvang en in de pauze konden vermaken in het speciaal ingerichte kerstdorp. Bij de kerstconcerten van André Rieu zijn er niet alleen veel kerstballen en andere versiering, dansers en schaatsers, maar ook heel veel sneeuw. One more time, everybody. 1, 2, yeah! Did you expect so much snow in Maastricht? No, I didn't. I thought it would be sunny and we had snow. Yeah. It was not on the weather report. It was not on the weather report, but we've enjoyed it very much. Okay. Prefer this sort of snow than the real stuff. Okay. Super, echt heel leuk. Waarom naar het Mecque met kerstmis en niet in de zomer op het vrijdag? Nou, dat zouden we ook wel willen. Ja. Dat is een mooi cadeautje en een unieke gelegenheid om vanuit Groningen even af te dalen naar Limburg. Ja. Al een beetje in de kerstsfeer? Zeker, helemaal met deze mooie ambiance, prachtig.
Ja, en is het een beetje uitgelopen? Ja, ik geloof het, ja. Ja? Ik zal altijd even uitkijken de eerste keer, hè. Ja, de vorige keer met dit decor was eind 2019, dus dat is al wel 3 jaar geleden. Ja. En herkende je het gevoel van toen, zou ik maar zeggen? Ja, dat wel, ja. Ja. Het is heel gek, maar iedereen zit goed. Het is een hele grote zaal, Ja. maar iedereen heeft goede plekken. Dus het is, De sfeer is goed en het is echt kerstmis. absoluut. Wel met wat extra sneeuw, begreep ik.